Kunst en cultuur voor elke nien. Daar gaat Friesland voor. Daarom investeert de provincie de komende 4 jaar 53 miljoen euro. Ik neem je mee terug het nieuwe cultuurbeleid. We zetten de Tosken in een nieuwe tijd. De provincie gaat aan de gang met 4 ambities. We beginnen met de eerste. Elke nien kan meedoen. Alle Friesen die dat willen, kunnen in de buurt artistiek dwaande wezen. In een vereniging of zelfstandig. Dat begint al op scholen, want het is wichtig dat bijen en de jongerijn jong in de kunde komen met kunst en cultuur. Voor cultuurparticipatie is 4,9 miljoen euro beschikbaar en voor cultuureducatie 2,7 miljoen. De tweede ambitie gaat over het aanbod van cultuur. Elke nien kan wat vinden dat bij hem of haar past. Daar zit een sterke en professionele kunstensector bij. De provincie Friesland investeert in de organisaties die bijdragen aan deze ambitie. Hier loopt de provincie 20,8 miljoen euro vooruit. Maar de derde ambitie werkt de provincie aan kansen voor talent, voor een broeiend cultureel leven. De provincie zet in op de ontwikkeling van muzikaal talent in de popsector. Daarnaast komt er een subsidie voor beginnende kunstenaars. Provincie Friesland had daar 1,8 miljoen euro voor begroten. De verhalen die de Friesen binnen op dit krek hebben verskaat zien laten binnen het wurg om verteld te worden. En dat is de vierde ambitie. De provincie vindt het belangrijk dat elke nien, maar vooral bijen en jongeren, het verhaal van Friesland kennen. En dat er ook ruimte is voor haar eigen nieuwe verhalen. Museums hebben daar een bijzondere verantwoordelijkheid in. Daarom wordt 21 miljoen in de Friese museums investeren. Dat binnen in het kwad de provinciale ambities van de komende 4 jaar. Boeien, wij gaan aan de slag. Wilt je meer weten hoe wat er nou krijgt in de cultuurnota zit? Ga dan naar de website